ook wel goed. Ook wel. Ja. Yo! Ga ik hem wel weer? Oh! Oh jee, dank je. Holy shit. Ik pak hem weg. Staan we door even voor. Ja, dit is prima plaats. Ja, dit is nog inderdaad, dit is wel mijn overheid van vorig jaar. Ja. Dat is wel lekker shit hoor. Het is een goed. De oude mond. Dit zijn de potten die wij... Dit is de potten van de... Ja, dat is ook wel mooi. Dus ik ben al enthousiast dat ik het... Zeg maar... Ja!
soll ich da ja wir sind auf der anderen Rheinseite. Also wir sind da, wenn du von Apollo rübergehst. Ja? Ein Team wird über Apollo ist. Sondern wir sind halt auf der anderen Seite. Apollo. Ook alle elementen die erin zitten, ook dat soort dingen. Ich bin ab hier von selber, ne? Siehst du das? Ja. Wo seid ihr dann gegangen? Also, wo seid ihr dann? Seid ihr? Bauen Man kann ja runtergehen, ne? in compartiment. Groot allemaal. Dat netjes de lucht in gaat en dat naar binnen. Als we hier wel 5 en de lucht weg. Ja. Gegenüber von oder Stein, ne? In der Auto. Also da, wo am Wald. Ik weet eigenlijk al horen hoe die dingen worden afgeschoten. Wat gaat dat? Ja. Oh, heel mooi hoor. Ja, ich glaube, jetzt auf der ganz anderen Seite. Die letzte Amazonhalle ist, ne? Da Richtung Nordpark, ja? Okay, ne? Wir sind Richtung Michael. Nein. Komm, ich halt Bilder da drin, ja? Geil. Treppe hoch da rechts. Haben wir Alter. Weil es super. Ja. Ich Treppe hoch da rechts. Da wo die Autos runterfahren. Ich glaube, die sind irgendwo da, bei den Steinen vorne sind. Yeah. Let's go, boys! Wow! Je moet even het moment hebben dat van wat er vast op is. Ja, vaak wel.
hij is één keer eerder gespeeld als anders. Maar ik heb niet minder kans. Nee, dat is wel dingen. Hij zit er omheen. En dan zit blauw buiten, dan gaat hij daar. Wow. Zo hé. Ja. Goed zitten. Oh, jongen, ja. Dit is slow motion. Kurz mal ruhig. Maar die vonk die blijft hangen en de shell gaat door. Ja, hij stoort gewoon dingen. Ja. Kijk, daar zit hij verder. Ja. Blijf een beetje laag. Error.
Dat het wat er ook mee gaat, dat hebben wij dus. Nee, De helft van dat maakt een minuut hebben gezegd. Kijk, Zu den Gehen oder nicht? Ja, so lange ist die Zahn gehen. Das heißt, ja, das ist ein Bild. Ja, das hast du erzählt. Mann, das glaubt ihr gar nicht. Ja, so gut. Es ist so ernst. Jetzt habe ich das Ding auch nicht gesehen. das ist doch jetzt.
Weiß, es kommt noch mehr. Ja, ja. Aber ich kann nicht mehr. Was ist das? Geht doch mal. Ich war hart.